Hert en Harry Hazen. Wat jij ik daar? Is de koning of even om? Nee, ik kom erom. Koning. Koning Hert. Hè? Wat is dat? Oh, waar bist du? Snatte rage. Dit is zeker een pop. Koning Hert. Sjoch. Sjoch eens wat ik voel na. Heden hitskus, Harry. Dat is een pop. Een popmatier in mijn bosk. Matte jou dat kopje gezien. Hoe zal ik haar nemen? Was du haar een namme, Jan? Want dat ken het. Du kerst haar net horen. Waarom net? Ik heb haar doorvoen. Ja, maar er is vast een jonkje of een famke wat weerom komt om haar te zieken, hè? Ja, ze jept net bij us. Dus lees maar gauw weerom, hè? Jakkes, daar vind ik niet hoor. En het vindt Grapke al hier een dal net leuk. Krapke? Ja, ik denk dat dat haar naam is. Omdat ze er zo grappig uitzocht. Nou, nee. Ze ziet er eerder wat deftig uit. Ja, Deftig. dus lees maar gauw weerom, hè? Maar daar vindt zij niet on. Het is maar een pop, Harry. Ja, wij binnen toch ek maar een pop. Ja, dat is vier. Maar dat is echt wel net. Ze jet net bij jij, net bij mij. Ze is van een bandje, hè? Dus hop. Ja. Oh, Grapke. Oh, wat is het je tjustig, hè? En dan luister je hier en daar alleenig. Nou ja, mooi die vergipte koning vanzelfs. Maar die jou toch niet om? Kom maar bij mij sliepen, Grapke. Harry? Wil je toe heen, maar die pop? Grapke vindt het je fieste alleenig staat bij die beem. Zo heen geen grapke. Nee, ze is hier en dan net grappig. Ze is meer zocht nou eens naar die mooie rijstige eetjes, hè? En die deftige noos. Deftig. Ja, nou ik haar goed bezocht, is ze best wel koninklijk. Ja, en een mooie namen, zo wezen Amalia. Amalia. Ja. Dat slaat nergens op. Hé, Grapke. Maar- Ja. Maar toen jou nog eens zien hoe wurrig het ze is. Ja, maar,
Dat is net leuk, hè, van de koning. Dat hij deze uit zijn sliep houdt. En omdat ze echt nog goelen. Ach, ja, maar, Oh, zorg die trend nou niet eens. Kom maar. oh jee. Werkelijk? Harry, hoe is nou mij Amalia? Ja, het gaat wel goed, mijn grapke. Oh, mooi. Ja, ze vindt het heel gezellig hier zo bij mij. Fijn, hè? Maar ze wil nog net zo goed sliepen. Dan matten wij misschien een veske voor haar jongen, hè? Oh ja, dat die is met mij altijd. Mooi. Ja, Sliep, bentje sliep? ja, goed. Best. Sliep, Amalia, sliep. Der boete rint een skiep. Een skiep met witte voetjes. Dat drinkt zijn molken in slokjes. Sliep, braadje, sliep. Der boete rint een skiep. Harry, wist u wel dat alle mensen, beesten en poppen twee namen ha? Koning Hert en Harry Haze. Ja, jouw gelijk. Ja. En dan hiet deze pop nou Krapke Amalia. Krapke, Amalia. Ja, Wat een prachtige naam. mooi hè? Ja, Harry, ja. zullen wij haar oors maar gewoon horen? Wat zou zij willen? Tja. Er komt net in, juist wel. We zitten hier nog maar krekt. Ik denk dat jonkje of famke, grapke Amalia al lang vergeten is. Ze missen er echt net. Ik hoop het. We wachten nog heel even en dan... Totdat hij hier ergens hier. Nou, waar is het toch? Mami, hier is ze. Oh, Twinkel. Oh, je wist. Oh, kom maar gauw. Hij is bang, nest. Mam, ik heb Twinkel voor. Ach, nou is ze voort. Ja. En wat wie ze blied, hè? Om dat famke weg te zien. Ze had dus wel 3 namen, koning Hert. Dat is nog meer dan us. Krapke, Amalia. Twinkel. Prachtige naam, hè?